Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het Curaçaose Toerismebureau krijgt 20% minder van de Curaçaose overheid. Dat betekent over een heel jaar 6 miljoen gulden minder. Het Toerismebureau is niet blij met de korting en zegt dat ondanks de coronapandemie er nog veel werk te verrichten is om Curaçao toeristisch te promoten. 7 schoolbesturen hebben onlangs in een gezamenlijke brief aan minister van Onderwijs Steven Kroes gevraagd om duidelijkheid te geven over de voortgang van het project digitalisering. Al sinds 2017 wachten de scholen op actie van de overheid op dat gebied. In dat jaar werd er een startschot gegeven voor digitalisering van het onderwijs. Maar volgens de schoolbesturen is het alleen bij mooie woorden en veel beloftes gebleven van achtereenvolgende ministers van Onderwijs. ICT is op de meeste scholen daardoor al lange tijd een drama. De besturen willen nu van Kroes weten waarom de overheid hier geen aandacht aan besteedt. Dat schrijft de Extra vandaag. Ora você trein automaticamente botem hobby hammer. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre Isafet. É tem hobby fibra. É tá do nabo energia beco para perder e tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. Dit jaar is er helaas geen Toema Festival op Curaçao. Vorig jaar was er wel één. En Dr. Odette van Brummen-Kirigori van de Universiteit van Curaçao heeft een kwantitatief onderzoek verricht. Samen met AMAC en rector Delanoy werd dat gisteren gepresenteerd. Daaruit komt naar voren dat het Toema Festival op Curaçao bijna 6,5 miljoen gulden genereert voor de lokale economie. De Curaçaose regering beseft nog steeds niet welke grote fout ze hebben gemaakt door af te zien van samenwerking met het Chinese Guangdong Zhengrong Energy. Dat zei oud-minister-president en huidig leider van Pueblo Soberano Ben Weidman gisteren tijdens een persconferentie. Volgens hem zou het Chinese bedrijf nog steeds een goede exploitant voor de raffinaderij zijn. Maar volgens Weidman hebben Nederland en Amerika druk uitgeoefend op de regering Ruggenaat om af te zien van Guangdong Zhengrong. Pueblo Soberano blijft hoop houden dat samenwerking in de toekomst wellicht toch mogelijk is. De politie is gisterochtend naar Zambiel gegaan waar op de parkeerplaats een auto is beschoten. De eigenaar had de politie gebeld nadat hij had gezien dat onbekenden op zijn auto hadden geschoten. Het bleek echter niet gaan om echte kogels, maar om airsoft kogels. Er was wel schade aan de auto en de politie onderzoekt de zaak. Foundation Care for You heeft gisteren het Kruifkoord in Zapateer schoongemaakt. Een mooie actie, want het koord was helemaal onbruikbaar door gras, planten en andere afval. Nu kan de jeugd van Zapateer weer gebruik maken van het koord. En dat is de bedoeling ook van Foundation Care for You. Op Aruba zijn deze week in 3 dagen tijd 6 patiënten overleden die in het ziekenhuis lagen met een coronabesmetting. Momenteel wordt onderzocht hoe het komt dat veel meer patiënten zijn overleden in korte tijd dan normaal. Ter vergelijking, in de eerste week van deze maand overleden 3 patiënten. Zoals bekend zijn op Aruba onder meer gevallen van de Britse variant en de Californische West Coast coronavariant geregistreerd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.